Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Welkom terug bij Thuis in Limburg vanaf de Weerterbergen in Weert. En dit is natuurlijk een mooi vakantiepark waar mensen naartoe gaan om lekker te ontspannen. En dat kan allerlei redenen hebben. Misschien gewoon even lekker ertussenuit. Of misschien wil je je helemaal afschakelen omdat je iets hebt meegemaakt wat minder prettig was. En zoals u weet hebben wij de afgelopen maanden aandacht besteed aan de uitvaart met Monuta. En daar is vandaag ook tijd voor. Bij mij aan tafel Maurice Dingelstad. Uitvaartverzorger van Monuta, welkom. Klopt, ja. Ja, nou hebben we de afgelopen uitzendingen ervaren dat veel kijkers toch met bepaalde vragen zitten. En die wil ik je vandaag eigenlijk even voorleggen. Ja, mooi. Omdat ze daar toch nieuwsgierig naar zijn natuurlijk. Ja, ben benieuwd. En de eerste vraag, die past ook wel een beetje bij mezelf. Want is het nu echt nodig om op een jonge leeftijd eigenlijk al aandacht te besteden aan de uitvaart? Want ik ben er zelf eerlijk gezegd op dit moment ook nog niet zo mee bezig. Want je denkt, Gelukkig, als het goed is duurt het nog jaren, toch? Ja, als het goed is wel, ja. Dus, maar goed, we weten wel dat het moment een keer komt. En zeker wat je net ook al zei, van in deze tijd van vakantie of vakantie gaan. Natuurlijk, we gaan er niet vanuit, maar het kan natuurlijk zomaar gebeuren. Ja. Dat er iets gebeurt. En stel dat je dan helemaal geen draaiboek hebt van uitvaartwensen. Van hoe zou je, als het nu gebeurt, hoe zou je dan je uitvaart willen hebben? Dat kun je dus makkelijk vastleggen bij Monuta op een uitvaartwensenformulier of online via internet. En uiteraard kun je er van tijd tot tijd ook gewoon bijstellen. Want ja, maar ik kan me voorstellen, op dit moment denk ik er misschien zus en zo over, ja, maar klopt. over 30 jaar. Maar vergelijk het ook maar met je interieur. Je verandert ook om de zoveel jaar met je interieur en zo. Dus moet je eigenlijk een uitvaart ook bekijken van over 5 jaar denk je weer anders, heb je weer andere ervaringen, sta je weer anders in het leven. En dat kan heel makkelijk. Ja, kun je dan gewoon weer aanpassen, dus helemaal geen probleem. Oké. Nou, volgende vraag. Is een kist eigenlijk wel verplicht? Nee, een kist is inderdaad niet verplicht. Het is wel de bedoeling, de wet heeft wel regels gemaakt en daarin staat vast dat een persoon wel in een omhulsel moet liggen. Maar dat hoeft dus niet per se in een kist te zijn. Het mag dus ook in een lijkwade of in een rieten mand, zie je ook wel eens. Maar het is wel de bedoeling dus dat het lichaam bedekt is met een omhulsel. Ja. Mag niet zo... Maar goed, we zitten hier in Limburg en dan zijn het toch nog een beetje vast aan het traditionele. Dus de meeste mensen kiezen toch standaard nog voor een uitvaartkist. Ja, dat is inderdaad het meeste wat je in de omgeving ook hoort, dat veel mensen daar toch voor kiezen. Ja. En ook voor het aangezicht is het toch wat vriendelijker, prettiger vaak. Omdat je niet de persoon als het ware ziet in een lijkwade. Maar gewoon in de kist, dat zie je niet. Dus. Kan ik me goed voorstellen inderdaad. Mag je overal je as uitstrooien? In zoverre ja. Dat mag bijna overal, mits dat de eigenaar van de grond een goedkeuring daarvoor geeft. Dus dan mag het bijna overal. Ook goed is om te weten dat de as eerst een maand bewaard blijft na de crematie. Dus dat is ook ter bescherming van. Dat je dan nog kunt wijzigen als je andere beslissingen neemt. En daarvoor heb je dus ook nog plaatsen bij het crematorium heb je strooivelden. Maar je kunt ook bedenken dat je een beetje as misschien in een sieraad wil laten maken. Of gewoon voor thuis in een andere sierurn wil plaatsen. Maar moet je dan ook echt na die maand een beslissing nemen? Nou, je hebt nog een jaar bedenktijd verder, dus je hoeft niet gelijk te beslissen. Dus, ik kan me voorstellen dat het toch wel lastig is om zo'n beslissing te nemen natuurlijk. Ja, je moet eerst voelen hoe de emotie binnenkomt na zo'n overlijden. En dan misschien denk je dan in eerste instantie van doe maar verstrooien. En na een week of 3 dan kom je toch meer tot bezinning en dan denk je van nee, ik wacht nog even. Ik wacht tot wat bij je past, bij je interieur past. Dat je misschien een goede plek krijgt in het bos of op zee. Kan ook. Het is niet iets wat je zomaar even beslist natuurlijk. Nee. Is het mogelijk om vrijblijvend een kijkje te nemen in het uitvaartcentrum? Ja, we stimuleren dat natuurlijk graag. Dat mensen ook bij leven al eens een keer binnenkomen. Bij ons staat de deur meestal open, tenzij we natuurlijk bezig zijn met andere uitvaarten. Maar we heten de mensen altijd welkom, we staan ze graag te woord. En ze mogen zeker eens een kijkje komen nemen hoe het van binnen eruit ziet. Dat geldt ook voor het crematorium. Ja, want dat is inderdaad, dat zijn 2 totaal verschillende dingen natuurlijk. Klopt. En ik kan me voorstellen bij een crematorium, dat is toch iets misschien waar bepaalde mensen ook een angstgevoel bij hebben. Ja, dat is vaak een definitieve plek waar je dan weet, hier kom ik ooit te liggen. En daar ga je dan kijken van tevoren. En dan weet je van, hier gaat het dan gebeuren een keer. Ja, want je kunt daadwerkelijk daar uitleg krijgen van hoe dat proces in zijn werk zal gaan. Het crematorium staat er ook open voor dat mensen een keer een kijkje komen nemen. Juist omdat er nu nog niks aan de hand is. Dus de drempel is dan eigenlijk iets minder hoog dan naar de hand. En moet je altijd een begraafplaats kiezen in je eigen woonplaats? Meestal is dat natuurlijk het meest praktische. Daar heb je je wortels liggen, daar kom je vandaan. Op de algemene begraafplaatsen zijn daar
mag je dus overal inderdaad begraven. Er zijn her en der plaatselijke kerkelijke begraafplaatsen. Daar heb je dan toestemming voor nodig, want die hebben andere regels opgesteld. En die zeggen misschien alleen van ja, je moet wel binding hebben met de lokale omgeving. Dus ja, is het vaak lastig om geregeld te krijgen? Nou, meestal kiezen mensen toch voor het plaatselijke gebeuren. Maar ja, daar hebben we ook nog een natuurbegraafplaats. Dus daar komen mensen vanuit Amsterdam en Groningen naartoe. Dus op zich heb je daar wel meer vrijheden dan op een lokale begraafplaats. Ja. Ja, dat is zeker waar. Tot welke leeftijd kan ik me verzekeren? Is het bijvoorbeeld slim om kinderen al te verzekeren, ja of nee? Om op de eerste vraag antwoord te geven, je kunt je verzekeren tot 75 jaar. Daarna is het verstandig om te kijken misschien om een deposito, dus een bedrag te storten. Minuta heeft daar ook een depositofonds voor, wat dan bestemd en uitgekeerd wordt bij overlijden. Of je je kinderen mee moet verzekeren, dat is natuurlijk aan ieder om dat zelf te bepalen. Standaard zijn de kinderen vanaf 24 weken vanaf de zwangerschap tellen ze mee op de polis. Heftig eigenlijk al, hè? Ja, dat is, maar goed, het kan ook een keer fout gaan tijdens de zwangerschap. Dus dat is al eigenlijk al gedekt. En vanaf de geboorte is het wel zaak dat je dan even melding doet van de geboorte. Dan zijn ze gratis mee verzekerd tot 18 jaar. En je kunt overwegen om eigenlijk vanaf de geboorte een eigen polis te creëren. Want hoe jonger je begint, hoe lager de premie is. Ja. Het is eigenlijk relatief laag. En je hoopt dat je het natuurlijk pas op late leeftijd nodig gaat hebben. Daar ga je niet vanuit dat je dat mee moet maken. Nee. Waar de mensen thuis ook nieuwsgierig naar waren is... als je dan ergens anders verzekerd bent, kun je dan even goed via jullie de uitvaart regelen? Ja, dat is wel een goede vraag inderdaad. Dat heel veel mensen vragen van, ja, ik ben bij die en die verzekerd. Mogen jullie dan de uitvaart doen? Dus dat is inderdaad correct, dat mensen hebben altijd een vrije keuze. Het kan wel zijn dat de ene of andere verzekering bepaalde dekkingen niet vergoedt. En daardoor zou je een kleine bijbetaling kunnen hebben. Maar je bent wel altijd vrij in de keuze. Ja. Oké. Nou, zijn er nog andere locaties buiten de kerk en het crematorium en het uitvaartcentrum? Ook dat, ja. Je kunt wat mensen misschien niet gelijk aan denken, afhankelijk van hoeveel mensen dat je verwacht bij je afscheid. Maar thuis zou het natuurlijk ook een mooie plek zijn om daar afscheid te nemen. En bij een kasteel plaatselijk hebben wij bijvoorbeeld in Linnen. Daar kun je een afscheidsdienst houden in een congrescentrum. Omdat steeds meer mensen hebben geen binding meer met de kerk, dus die zoeken naar een alternatief. Ja, dat is echt een trend aan het worden om op andere locaties te gaan. Ja, je hebt natuurlijk een crematorium, daar heb je een aula ter beschikking. Maar mensen willen ook een keer op een andere locatie afscheid nemen. En dat kun je helemaal zelf inrichten. Dus we stimuleren dat. Dan heb ik nog een laatste vraag. Dat is van iemand die vraagt, de moeder wil graag gecremeerd worden met als sieraden. Mag dat? Of moet je die echt apart? Ja, natuurlijk mag dat ook. Het is alleen raadzaam om goed te overwegen van wat je meegeeft. Dat krijg je dus niet meer terug. En sieraden, daar hebben we emotionele waarde. Dus misschien is het wel mooi om juist te bewaren om dat sieraad voor jezelf dan te dragen. Ja. Je weet wel dat achteraf bij het crematorium wordt de sieraden worden gescheiden. Dus die worden gefilterd. En die worden 1 keer per jaar gaan die naar een goede doelenactie. Dus die worden wel goed besteed, dat je weet van het bedrag wat daarvoor vrijkomt, komt het wel goed terecht. Ja. En van tevoren goed overleggen wat er mee mag gebeuren als die mogelijkheid er is. Sowieso bespreek dat met de uitvaartverzorger, want die weet natuurlijk wel hoe mensen kunnen reageren. En neem vooral niet te snel een beslissing, maar wel een weloverwogen beslissing. Ja. Nou, hartelijk dank voor de toelichting. De mensen thuis die zijn in elk geval een stuk wijzer geworden. Ja, leuke vragen. Nou, ik wil je in elk geval een fijne zomer wensen voor deze tijd. En we moeten er gewoon van genieten, hè, want het leven is te kort om zo voorbij te laten gaan. En wij gaan zo meteen in elk geval nog even genieten van de muziek van Jannes, maar niet voordat ik met hem heb gesproken. Ja, 8 september is het zover. Dan staat hij in de Ahoy. En ik heb het natuurlijk over Jannes. Welkom hier op de Weerterbergen in Weert. 8 september, hè? Dat is natuurlijk een droom die uit gaat komen. Ja, zeker. Ik zit nu al 10, 11 jaar in het vak. En het begint ergens. Maar je wilt graag je doel bereiken. En ik hoop gewoon 8 september dat het volle bak wordt. En echt mensen uit heel Nederland daar naartoe zouden gaan. En het feestje mee gaan vieren. Ja, wat mogen we ervan verwachten? Ja, feesten, dit is wel wat bij mij past, denk ik. Feest en gezelligheid, maar ook liedjes met gevoel. Ik heb door de jaren toch heel veel albums gemaakt. En ook wel successen geboekt. Gewoon platen gekregen. Platina-plaat zelfs.
Maar mijn echte droom is dat natuurlijk wel Ahoy geweest. En dit jaar 8 september gaan we het doen. Ja, wij hebben natuurlijk hier in Limburg onze Ja. Limburgstof trots. Beppie Kraft. Beppie Die Kraft, staat ja. een week later in Ja. de Ahoy. Hoe leeft het zo in Drenthe dan? Wat jouw thuishaven is? Ik denk dat in Drenthe het ook wel leeft. Maar als je kijkt naar Beppie Kraft en voor mij die tijd Erwin heeft er ook gestaan, verleden jaar. Klopt. Als je ziet hoe ja, Limburg is zo mooi omdat echt mensen zijn die leven met elkaar mee. En als je dat zag, ik heb een stuk gezien zeg maar, van het optreden daar. En Beppie Kraft was er toen ook bij. En ik moet zeggen, ik kan ervan genieten dat mensen massaal met elkaar steunen. Om met bussen vol toen die tijd naar Erwin te gaan. En nu dan met Beppie Kraft, fantastisch. En ik hoop dat ze het bij mij gaan doen. Maar daarnaast hoop ik ook dat mensen uit Limburg met z'n allen komen bij mijn concert. Nou, ik heb begrepen dat bij jou de bussen ook aangesleept moeten worden, toch? we zijn ook bezig met busreizen. En heel veel mensen hebben die gaan met z'n allen in de bus vanaf Drenthe naar Ahoy toe. Klein beetje hetzelfde idee. Maar daarnaast komt ook wel heel veel mensen uit alle delen van het land om daar het feest mee te gaan vieren. Ja, komen Kijk, er ook wat je- gastoptredens? Ja, we hebben wat meerdere gastoptredens die avond. Ik kan één iemand zeggen wie daar komt. Het is ontzettend leuk dat hij er is. Koos Alberts zou er zijn. Ja. En daarnaast allemaal artiesten met het volksrepertoire. Dus ja, ik moet zeggen, wel blij dat die artiesten ja hebben gezegd van oké, Jannes, je gaat het doen. Ik weet dat het je droom is. En we gaan met z'n allen knallen daar. Daar ben ik ontzettend blij mee. Ga je er ook de hele zomer hard aan werken om er een mooie show neer te zetten? Ja, toch de show, we gaan zeg maar in de midden. We gaan in and round. Dat wil zeggen, er kunnen 14.000 mensen naar binnen. En hoop gewoon dat het goed gevuld is. En dat de mensen kunnen genieten. Wat dan, als ik het goed heb, in and round. Vooraan kun je staan en daarnaast heb je 2 ringen. En dan wordt het feestje gevierd. Een en al feest. Hoop ik wel, ja. Wat we natuurlijk ook gaan horen zijn, neem ik aan, nummers van je nieuwe album. Ja, Op volle kracht. op volle kracht. Ja, nieuwste album ben ik ontzettend blij mee. Het is een album waar ik dit jaar toch hard aan heb gewerkt. Samen met producers Eamon Hartkamp en Noorder Sparida. Ik werk daar nu al 9 jaar. Liedjes als Ik wil een boerenmeid is echt een liedje waar ik voor sta. Ik ben trots, ik ben in Drenthe geboren. Toen die tijd een liedje gemaakt, mijn naam is Jannes. Nou ja, dat zijn liedjes, kijk ik zing daar geen Drents. Heel veel artiesten in Limburg zingen allemaal een eigen... Ja, klopt. maar dat doe ik dan niet. Dat Ik zing- speelt daar niet zo. Nou, ik moet zeggen, ik ken wel Drentse taal, maar niet zo goed dat ik om een liedje te gaan zingen, zeg maar. Daarnaast toen die tijd gekozen om gewoon het volksrepertoire te doen. En dit album is echt wel een album nogal breed. Waarvan ik ook zeker weet nu al dat er heel veel mensen in Limburg dit muziek wel leuk gaan vinden. Want ik heb in het verleden toch heel vaak gestaan in Limburg. En ik weet goed dat toen die tijd Prinses van de Nacht en Zweven naar Geluk, Laat me vrij, Adio Mordio. Dat zijn liedjes wat toch wel bij mensen uit Limburg raakt. Aanslaat en ook raakt. En mijn naam is Jannes, vinden ze ook leuk, ja. Ja. Nou, je noemde het net al een beetje, 500.000 verkochte cd's, Ja. 8 gouden platen, 2 platina. Ja. Dus het gaat helemaal super. Maar op volle kracht, heeft Jannes nog volle kracht? Ik geef altijd volle kracht. Alle volle kracht. Ik bedoel, voor elke optreden wat ik doe in het land. Maar dit jaar mijn droom op volle kracht Ahoy te gaan doen. En ik hoop zo dat het lukt. Ik geniet er nu wel een klein beetje van, maar daarnaast heb ik wel een gezonde spanning ervan. Dus ik ben blij dat ik het kan gaan doen. En je gaat voorlopig nog volle kracht Ik mag mensen blij maken en dat voel ik elke dag en dat zie ik elke dag. Dat is het mooiste vak wat er is om mensen blij te maken, het zingen. Nou ja, daar blijf ik gewoon op volle kracht lekker doen. Ja, waar haal je nou je inspiratie vandaan van de nummers ook? Natuurlijk inspiratie, elk jaar een album maken en elk jaar naar kijken naar mensen in de zalen, welke stijl van muziek dat ze leuk vinden. En toen die tijd met Zweven naar Geluk met de pandfluit kwam daarbij. Dat is een officieel liedje van Samen en Carfunkel. Daar zie je gewoon mensen elkaar vasthouden. Een liedje Adio Mordio zijn liedjes, die kun je gebruiken bij afscheid. Dat is ook gebeurd. Mensen vertellen, komen bij je en bedanken voor het liedje. Daarnaast liedjes zoals Ga maar weg toen die tijd gemaakt en een beetje meer. Er zijn liedjes met de Polonaise en feest maar mee. Ja, het is een beetje een combinatie van gezelligheid Ja, en af maar en toe ook eengezogen nummers. Dat doe ik al jarenlang. Ik maak liedjes voor jong en oud. Liedjes met gevoel, maar ook als het feest is en gezellig is, dan kan het ook maar anders. Ja, nou noemde je net al het nummer Ik wil een boerenmeid. Ja, Nou heb ik gehoord dat de clip een hele ervaring was om op te nemen. de clip was geweldig. Ik bedoel, ik kom uit Drenthe en de mensen zeggen van oké, na Zwolle houdt het vaak op, daar woont daar verder niks. Ik ben trots dat ik in Drenthe ben geboren en dat ik er vandaan kom. Ik weet niet anders. Ik zou er voor geen goud weg willen gaan.
En toen het liedje Mijn naam is Jannes. Ik kom van het platteland, al vinden ze mij een boer, interesseert me geen boer. Mijn naam is Jannes en ik ben een rasechte Drent. Nou, ik zocht nog een boerenmeid, dus ik denk ik ga gewoon met de trekken vanaf Drenthe naar de PC Hoofdstraat. Om te laten zien dat ik op zoek ben naar een boerenmeid. Maar die vond ik daar niet in de PC Hoofdstraat. Dus het was gewoon een clipje met een beetje een knipoog. Ja, tuurlijk. En de mensen hebben gelachen en ze vonden het leuk. En ik moet wel zeggen... de mensen in de PC Hoofdstraat Ja, die konden het waarderen. Ik zag heel veel ook wel buitenlandse mensen, vooral Chinese of Japanse mensen filmen. En ik denk, wat gebeurt hier allemaal? Dat is toch mooi? Ja, ontzettend mooi. En ik ben gewoon 5 keer door de PC Hoofdstraat gegaan. Het was niet dat de mensen zich daaraan stoorden. Ze vonden het wel leuk, dus ja, ik denk wel een zeer positieve ervaring. Voor mij, maar ik denk ook voor de mensen daar. Nou heb ik het nummer even geluisterd natuurlijk. Ja. En ik hoor er een bekende melodie in voor ons in elk geval. Ja. Namelijk van Rowan Herse, Het roeien kliert. Is daar toevallig ook naar geluisterd dan? Haal je ook inspiratie bij andermans nummer of niet? Nee, dit is een liedje geschreven door Emiel Hartkamp en Noorden Spadida. Misschien hebben die inspiratie van Rowan Herse, misschien dat ze die inspiratie daarop gedaan, dat weet ik verder niet. Maar het is gewoon een liedje wat denk ik bij me past. En het is volksstummelig. Het is een beetje een Duitsstalig dingetje. Mm-hmm. Maar ik vind het wel heel mooi dat het vraagt zo. Ik heb het niet echt... ik ken het liedje. Ik ken het van mij... Ja, is bekend? Ik ken het liedje wel. En je bent de tweede wie het met het vraagt, maar het is niet bewust gedaan, nee. Oké, nou ja, we gaan er in elk geval dadelijk kijken of de rest van Limburg het ook hoort, ja of nee. Oké. Maar je bent op dit moment niet alleen, want je hebt de cameraploeg meegenomen. Ja. De reality soap die gaat maar door. We maken een soap van 10 minuten per uitzending. En dat wordt op regionale televisie uitgezonden en een paar andere stations. Dan laat ik zien dat ik onderweg ben naar Ahoy, zeg maar. Dus een klein beetje promotie van het Ahoy. En daarnaast wat ik overdag ernaast doe, mijn vriendenkring en alles wat bij mij hoort. Dus, het is ook een beetje een kijkje in het privéleven. Ja, een klein beetje. Ik heb in het verleden ook een soap gemaakt. Toen die tijd bij RTV Oost, RTV Drenthe en SBS 6. Ja. Maar nu is het echt een beetje een docu-soap, ik kunt niet echt zeggen. Een beetje een reportage wat gaat over dat ik naar Ahoy ga. En daar heel veel tijd, aandacht en hoop gewoon Ahoy te vullen. Ja, het zou mooi zijn, toch? Ik hoop het. Daar gaan we vanuit. Ik hoop het. En het is natuurlijk een mooie herinnering voor later om nog eens terug te kijken. Nou ja, je slaat de spijker op zijn kop. Het is voor mij een droom wat ik al jarenlang heb. We gaan het ook opnemen. Dus voor mij, als ik dan later 10 of 15 jaar verder ben, dat ik opa ben. En dat ik dan met een dvd met trots en blijheid kan terugkijken op iets wat het opa heeft gedaan dan. Je streeft ergens naartoe en je hoopt elk jaar een goede album te maken. Elk jaar te blijven. En dan hoop je dat je fans je trouw blijven. En dat gaan we nu filmen dus in Ahoy. En heel wat jaartjes terugkijken is natuurlijk fantastisch mooi om dat te kunnen doen. Ja, nou er komen in elk geval 4 personen bij als het goed is, want wij mogen kaartjes weggeven voor het concert. Ja. 2 keer 2 kaarten. En dan kunnen de mensen mailen naar redactie@tvl.nl en dan moeten ze even mailen van welke plaats Jannes nou vandaan komt. Dus redactie@tvl.nl als u erbij wilt zijn op 8 september in de Ahoy. Ja, het droomfeest van Jannes, toch? Ja, absoluut, denk ik. Als je dan kijkt naar Beppie Kraft en Erwin wie er hebben gestaan daar, dan moet ik wel zeggen dat het toch een droom voor elke artiest is. En als je dan ziet wat er dan gebeurt. Ik heb het ook gevolgd toen die tijd. En ik hoorde de laatste tijd dat de kaartverkoop van Beppie Kraft ontzettend goed ging. Ja, dat vind ik alleen maar leuk. Ik ken ze persoonlijk allemaal daar, dus ik gun ze het allemaal. Zijn zij er ook bij op 8 september? Nou, ze zijn uitgenodigd. Als ze willen komen, heel graag. Maar we hebben daar gewoon ook andere artiesten die dan de keuze zijn dan gemaakt natuurlijk. Ja. Nou, we gaan het in elk geval beleven. We leven er ook naartoe 8 september en dan natuurlijk daarna Beppie Kraft in de Ahoy. Maar we gaan eerst nog even genieten van een volgend nummer hier. We noemden het net al, Een boerenmeid. Dus Jannes, ga lekker klaarstaan. Dan gaan wij genieten van nog een nummer van hem. Ik wil een boerenmeid. Maar dikke geleden was ik toch maar nooit gegaan. Maar vrouwen, ja vrouwen, ik heb er daar misschien veel te veel gezien. Geen één om te trouwen, nee mij niet gezien. Ik ben een meisje van het platteland.
Het is druk bij het Kickstart-spel. Steeds meer mensen krijgen de smaak te pakken. En hier Wendy, Willy en Jannes gaan het tegen elkaar opnemen. En natuurlijk ook voor die eindstand. 160 punten is het topresultaat tot nu toe. En ik zou zeggen, heren, succes, maar dames eerst. Ja. Wendy, aan jou de eer om te starten. Ik leg de bal pan klaar. Je hebt echte voetbalschoenen aan, zie je? Ja, ja. Dezelfde kleuren als onze jeugd. Hij moet... En nu wordt verloren. Yes. Ja. Dame of niet, Wendy? Helaas 0 punten, sorry. Maar misschien dan een beetje applaus zou wel een beetje aanmoedigt, hè? We krijgen Drie die keer achter Johan, elkaar of niet? die Johan Cruijff van Limburg. Wat wou je jee. zeggen, Wil? Ja, Jij moet... Koud kuntje voor jou. dat weet ik niet, maar goed. Komt-ie. Wat gebeurt hier? Jongen. U had ze met oefenen moeten zien. Ja. Dat ging allemaal veel meer. Jannes, ik begreep dat jij een fervent Volgens mij fan ben bent jij van nu, FCM. Mag ik nu? Ja. Fervent fan van FCM. Nou, niet FCM. Ik moet zeggen, ik heb eigen club, is WKE, is topklasse. Dat is ook M, hè? Dat is ook Emmen. Dus ik ga mijn best doen. Oké. Succes. Kijk, en hij neemt direct de leiding. 40 punten voor Jannes. Dat is goed. En dan zijn we weer bij Ik ben er Wendy. echt niet meer. Concentreer je. 60 punten. Oh. Concentratie. Heel Nee, mooi, dat is 80 jarenlang. punten. Concentratie bij Jannes. Linkspoot hard. Ding bijna omver, maar net iets te hoog, sorry. Laatste ronde gaan we in. 40 punten Jannes, 60. Wendy, 80. Willy Dulles. Wendy, concentreer je. Ja, ja. All pink. 50. Ja, dat wordt echt 50, hè? Hij is kapot. 50 punten Hij is- erbij. ja, Ik tel echt, ze. ja, 110 absoluut. punten. Dank Het je waren wel. echt 50 punten. 110 punten voor Wendy. Dat betekent, Wil, Ja, wat betekent dat? Dat ik dat meer... Wendy bovenaan staat. Geweldig toch? Nee. Dan komt Wil, 80. Ja, mis. Die was ook echt hoog. 40, 110. Je hebt er 70 nodig om gelijk te spelen. 80 om te winnen. Gaat Jannes het doen? We hebben een winnaar. En dat is... ongelooflijk. Kom er even bij. Ja, dankjewel. Hè. Wendy Kokkelkoren geeft voetballes hier. Wendy, gefeliciteerd. Dank. Ook voor mij de kus. En dat zijn we nog niet mee aan het einde, want volgens mij heeft onze eigen Wendy, eigenlijk de enige echte Wendy voor mij, sorry, maar Geen probleem. ondanks je prestatie, volgens mij heb jij nog een prijsvraag. Ja, klopt inderdaad. Want we zitten hier natuurlijk op het mooie vakantiepark de Weertenberg en Weert. Maar de mensen thuis die maken ook kans op een verblijf hier op het park. En dan moeten ze eventjes mailen naar redactie@tvl.nl wat nou de naam van het orkest van Guido en Wendy is. Dus even mailen naar redactie@tvl.nl en wie weet verblijft u dan ook op dit mooie park. Ik denk de Pink Orchestra. Denk het ook. Nou, wij zijn er morgen weer, denk ik. Absoluut. Heb ze leuke gasten? Ik heb fantastische gasten, maar de gebroeders Lins heb ik morgen. Ik heb aandacht voor de triathlon in Stijn en ik neem aan dat jij weer een topartiest hebt. Absoluut. Johan Flemmix, hè? Wie kent hem niet? En verder heb ik nog een mooi gesprek met de burgemeester van de gemeente Beek, Ralf Kreewinkel. Ik twitter wel eens met hem, dus laat maar Kijk komen. Ga ik naar vragen. Tot morgen. Tot morgen. Hoi hoi. Hoi. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.